ik wil het hebben over sperma. Ja, die zag je niet aankomen. Nee. Maar we hebben in Nederland een groot tekort aan zaaddonoren. Er zijn honderden wensouders, mensen die een kind zouden willen en daar een zaaddonor voor nodig hebben. Maar die donoren, die zijn er niet. En ergens snap ik wel dat niemand zaaddonor wil worden, want zaaddonatie is vaak negatief in het nieuws. Hier, klinieken in de fout, zeker 85 massadonoren. Dat zijn donoren die soms wel meer dan 100 kinderen hebben. Dat is niet de bedoeling en het heeft soms ook echt nare gevolgen. Hier, kijk maar. Deense donor met ernstige genetische afwijking verwekt 197 kinderen in Europa. En ernstige genetische afwijking is dan niet op de leuke manier van... hé, er zijn straks weer voldoende kandidaten voor Temptation Island. Nee. Het gaat om een extreem verhoogde kans om op jonge leeftijd kanker te krijgen. Holy shit. En ook deze week was er nog een schandaal. Oud zaad en liegen tegen de inspectie. Bij een privékliniek in Leiderdorp lieten ze te oude mannen zaad doneren... terwijl dat helemaal niet mag. Ja, dan krijg je baby's met Paul Shark-truien... die alleen nog maar biografieën lezen in hun Saab Cabrio. En die kliniek die loog ook nog eens tegen de inspectie. Nou, hoe kan dit zo gruwelijk misgaan met zoiets belangrijks als zaaddonatie? Qua voedselveiligheid of vlees wat we verhandelen, is het beter geregeld. Blijkbaar hebben we het product donorkind hebben we niet goed geregeld. Ja, we hebben het product donorkind niet goed geregeld. Wat de fuck is hier allemaal aan de hand? Nou, ik wil het weten, dus ik trek mijn jasje uit. Het is tijd voor... Yes, Diep Duik Donderdag! En vandaag, wat gaat er mis met zaaddonatie? Wie zijn de slachtoffers en wie worden er fucking rijk van deze business? Nou, eerst even de basis. Als je een kind wilt, maar dat kan om wat voor reden dan ook niet op de traditionele neukmanier... dan zijn er een paar opties. Je kunt in je omgeving op zoek gaan naar een geschikte spermadonor... maar dat is niet altijd even makkelijk. Dan kun je nog bij studentenhuizen in de prullenbakken kijken. Of je maakt gebruik van de diensten van deze meneer. Ergens in de krochten van het wereldwijde web bevindt zich Ed Hoebe. Een 47-jarige man die door middel van seks zijn zaad doneert. Mensen schrijven mij aan. Ik zoek ze niet. Als ze single zijn, dat ze geprobeerd hebben om een ideaalbeeld te voldoen. En ja, op een gegeven moment... En dan moet een vrouw een alternatief zoeken. Ja, Ed biedt zichzelf aan als spermadonor door middel van seks. De interviewer zelf heeft volgens mij niet echt interesse. Waarom denk jij dat vrouwen voor jou kiezen als donor? Want je bent ook niet echt extreem aantrekkelijk. Nou, Ed is vanavond een avondje vrij. Ook wel eens lekker. Maar de meeste vrouwen kiezen voor een donor via een vruchtbaarheidskliniek. Op dit moment zijn er in Nederland 15 van dit soort klinieken. Hier allemaal bekende namen. Maastricht UMC, Erasmus MC, een medisch centrum Kinderwens in Leiderdorp staat er dus tussen. Waar het zo is misgegaan. Amsterdam UMC, het UMCG, maar ook Reinier de Graaf uit Voorburg. En dan denk je, wie is Reinier de Graaf? Wat een viespeuk. Hoe heeft hij zich hier tussen geluld? Maar Reinier de Graaf is een ziekenhuis. En dat is vernoemd naar Reinier de Graaf, een Nederlandse arts uit de 17e eeuw. En het is wel een beetje een verwarrende naam, want dat ziekenhuis heet echt alleen maar Reinier de Graaf. Hier, Reinier de Graaf is het ziekenhuis voor Delft en omgeving. Als patiënt heb je mijn Reinier de Graaf. En op de site, Reinier de Graaf maakt gebruik van cookies. Beetje uitkijken met die cookies, Reinier. Hè? Voor je het weet ben je een diabetesfonds. Maar in die klinieken kunnen vrouwen allerlei vruchtbaarheidsbehandelingen krijgen. Dat zijn vaak lange en pijnlijke trajecten. En mannen kunnen er sperma doneren. Dat zijn vaak wat minder lange en pijnlijke trajecten. We hebben in het Centrum voor Kinderwens 2 zogenaamde mannenkamers. Met daarin een brede zitstoel, een tv, snelle wifi en een urinoir. Ja, dat is de mannenkamer, hè? Een brede zitstoel, een tv, snelle wifi en een urinoir. Ja. Daar houden wij het wel een week of 3 vol. Ja. Misschien nog een leuke plant erbij? Nee, geen leuke plant erbij. Nee. Trouwens, ik zie in die kamer zie ik helemaal geen urinoir. Alleen een wasbak. Oh, wacht, mannenkamer. Ja, dan is dat een urinoir. Ja, oké. En zit je nu te kijken en denk je, oh, mag ik ook naar zo'n mannenkamer? Nou, bij het Amsterdam UMC bijvoorbeeld zoeken ze mannen tussen de 18 en 45 jaar... die lichamelijk en geestelijk in goede gezondheid zijn. En met een goede spermakwaliteit. En hoe weet je of je spermakwaliteit goed is? Nou, als het eruit komt, dan hoor je dit.
Ja, of dit natuurlijk. Chapeau. Of als je te lang doorgaat, hoor je dit. Oké. Sorry. Maar trouwens, bij Reinier de Graaf uit Voorburg zag ik iets geks. Voor donoren geldt een maximale leeftijd van 45 jaar. U kunt zolang u dat wenst zaaddonor blijven. Echter, na uw 45ste jaar wordt er geen zaad meer opgeslagen. Hè? Dus na je 45ste mag je nog wel komen rukken en dan? Wat doen ze er dan mee? De muren witten? Wat de fuck? Wat een freak, die Reinier de Graaf. Maar, nee, trouwens, Reinier de Graaf was heel cool. Leuk weetje, hij was de eerste die bedacht dat de foetus uit de versmelting van een zaad- en eicel ontstaat. Vet, toch? Hij heeft trouwens niet de zaadcel ontdekt, want dat was zijn goede vriend Anthony van Leeuwenhoek. Heel typisch, hè? Dat zelfs de uitvinder van de microscoop dacht, ik leg hem er toch even op. Boys will be boys. Maar mannen kunnen dus sperma doneren. En vroeger ging dat doneren volledig anoniem. Kinderen konden hun biologische vader nooit traceren. En vaak werd het kinderen niet eens verteld dat ze een donorvader hadden. Mijn ouders is op het hart gedrukt om daar niet over te praten. En om mij groot te brengen alsof ik hun eigen kind was. Er zijn heel veel manieren waarop je erachter kunt komen. Dronken tantes, huisartsen die dossiers open op tafel leggen en denken dat het kind op de hoogte is. Ouders die het op hun sterfbed vertellen. Jeetje, op je sterfbed. Oh, lieverd, nog één ding voor ik sterf. Ken jij Reinier de Graaf? Maar goed. Als je ontdekte dat je een donorkind was, dan was het dus heel moeilijk om erachter te komen wie je biologische vader was. Dat werd niet bijgehouden. Er was gewoon geen administratie, controle of toezicht. En sommige artsen maakten daar misbruik van. Die gebruikten hun eigen sperma om tientallen of soms wel 100 kinderen te verwekken. Jezus, lijkt hij op jou of op mij? Nou, vooral op de gynaecoloog. En het gevolg was dus dat kinderen dan heel veel halfbroers en halfzusjes hadden. En dan kreeg je dit soort taferelen. 35 halfbroers en halfzussen. Daar zitten er 19 of 18. Ik heb het nog steeds niet even geteld of het gezellig. Steek alsjeblieft even je vinger op wie er allemaal familie is. Juist. Ja, hier werd Jeroen Pauw even keihard geconfronteerd met zijn losbandige leven. Maar nee, dit zijn dus allemaal kinderen van één massadonor. Dat is niet handig. En je groeit niet op met die broers en zussen. Hè. Die zijn er dan ineens. We hadden gewoon al een volwaardig, volledig leven. En ineens kwam daar een buslading halfbroers en zussen bij. Ik ben ineens 40 mensen aan het leren kennen en aan het aftasten van... oké, wie ben jij? Jezus, 40 broers en zussen. Hoe hou je die uit elkaar? Ik vind 2 al niet te doen. Nee, sorry, Vincent. En, nou ja. Mijn punt is, dat wil je niet. En het goede nieuws is, precies om dit soort leed te voorkomen... zijn de regels in Nederland de afgelopen jaren flink aangescherpt. Je mag nu van maximaal 12 gezinnen zaaddonor zijn. En dat wordt sinds kort ook eindelijk goed bijgehouden... in een centrale administratie met alle zaaddonors en hun nakomelingen erin... zodat misstanden zoals in Leiderdorp niet meer kunnen. En donoren mogen sinds 2004 niet meer volledig anoniem zaad doneren. Kinderen hebben het recht om vanaf hun 16e in contact te komen met hun biologische vader. Dus dat is allemaal heel fijn voor die kinderen, maar het brengt wel een nieuw probleem met zich mee. Veel donoren wilden juist anoniem blijven en stopten daarom met doneren. En dus hebben we nu een groot tekort aan donoren. Het zijn er zelfs zo weinig dat het in het nieuws komt als iemand nog wel doneert. Hier, Niels Hunk is een van de weinige Nederlandse mannen die sperma doneren. Maar goed van die Hunk, toch? Vroeger hadden we ook nog Stefan Spetter en lekkere Leo, maar die zijn gestopt. Net als Simon Smash. En daardoor zijn de wachtlijsten erg lang. We hebben er erg lang op moeten wachten, naar mijn idee, ja. Dat je dan afhankelijk bent van wachtlijsten, dat je hebt geen hoop. Zeg maar, je weet niet wanneer je aan de beurt bent. Het duurt alleen maar langer en het wordt steeds moeilijker. Ja, en zij moest zo lang wachten dat ze uiteindelijk een oproep deed op Twitter... en daar een donor vond. Dankjewel, @RussianBot4893. Maar dat lukt dus niet iedereen. En in de afgelopen 10 jaar is er daarom nog een optie bijgekomen. Buitenlandse spermabanken, waar je zaad kunt kopen van buitenlandse mannen. En dat heeft grote nadelen, want kijk... dat zaad komt vooral van 2 Deense spermabanken. De European Sperm Bank en Cryos International. En dat zijn echt enorme bedrijven. Zelfs met reclames. Hier, dit is Cryos. Hold on to your dreams.
and make memories that will last for a lifetime. The story of our company began in 1981, where founder Ola Skol had a strange dream about frozen sperm. Hij had een droom over bevroren sperma. Dan ben ik nog blij dat hij een spermakliniek is begonnen en geen ijssalon, toch? Dit is van Jens, dat is van Sven, dat is Oscar Zeezout. En dit is smurfenijs. Maar echt. Maar goed, die buitenlandse banken zijn heel populair. Het aantal behandelingen met Nederlands zaad is flink afgenomen, maar het totaal aantal behandelingen is toegenomen dankzij die buitenlandse spermadonoren. 2/3 van alle behandelingen wordt nu gedaan met buitenlands zaad. De Denen hebben spermadonatie geprofessionaliseerd. Hun mannenkamer is veel moderner dan hier. En met bijvoorbeeld een VR-bril waarop je virtual reality porno kunt kijken. Dat heeft in Nederland alleen Matthijs van Nieuwkerk een keer geprobeerd. Ben je klaar voor? Ja. Champions League. En weet je hoe ze in Denemarken de sperma vervoeren? Met een speciale spermafiets. Serieus. Daar rijden ze op rond. Dat is echt waar. Mooi verhaal trouwens. Die fiets die reed door rood en die is toen keihard op een ijszeilfiets geknald. En die hebben nu een driewielertje. Nou. En bestellen is ook heel makkelijk. Je gaat gewoon naar hun website. Hier, kijk dan. Alsof je een broek koopt op Zalando. Maar dan met donoren. Hier, je kunt gewoon kiezen. Van al deze mannen kun je de sperma bestellen. En misschien denk je, jee, wat zijn ze jong. Maar nee, dit zijn hun eigen babyfoto's. En dan klik je er op één, bijvoorbeeld uit deze, uit Hongarije. En dan krijg je meer informatie zoals dit. Lievelingseten, my favorite soup is fisherman soup. My favorite main course is purkschild. En favorite dessert is flotny. Nou, dan kun je dat alvast in huis halen voor de baby, denk ik. En als je dan denkt, nou, deze wil ik, dan gooi je hem in de winkelwagen. Je betaalt, ze sturen het op naar je kliniek en het is geregeld. Wauw, dus in Nederland sta je zo 1,5 jaar op een wachtlijst. Hier kun je binnen een paar minuten sperma bestellen van een of andere Hongaar... van wie je alleen maar een kinderfoto hebt gezien en weet dat die dol is op Flotny. En spermahandel is echt huge. Die Denen leveren aan de hele wereld. En daar is de directeur van Cryos best wel trots op. We could compare it to something that happens 1000 years ago, where the Vikings was plundering and raping. We're doing it more or less the same, but more civilized. Wauw. Dit is de allerslechtste pitch ooit. Ons bedrijf, nou, weet je nog dat de Denen half Europa hebben verkracht? Nou, zoiets, maar dan voor geld. En dan vraag je nu misschien af, nou, wat kost dat dan? Nou, per rietje, dus per keer dat je probeert zwanger te worden... betaal je meer dan €1000. En die bedrijven die raden je aan om 3 tot 5 sperma-rietjes te bestellen... om er zeker van te zijn dat je genoeg hebt. Dus dan zit je al op bijna €7000. Vet duur, maar goed nieuws. Je mag het ook achteraf betalen met Klarna. Dit klinkt ook als wat ze in Denemarken roepen als ze klaar zijn in de mannenkamer. Ja, toch? Klarna! Ja, Lars, er u Klarna met rukken? Ja, ja. Helt Klarna! Die bedrijven verdienen dus goudgeld aan de spermahandel. Er gaan wereldwijd honderden miljoenen in om. En om zoveel mogelijk winst te maken... proberen ze dat zaad ook echt aan zoveel mogelijk gezinnen te verkopen. En dat is echt anders dan in Nederland. Want weet je nog dat wij na een hoop misstanden hebben afgesproken... dat 1 donor aan maximaal 12 gezinnen mag doneren... omdat mensen anders met 100 halfbroers en zussen zitten? Nou, in Denemarken hebben ze daar een leuk trucje op verzonnen. Internationale commerciële spermabanken maken per land in Europa afspraken... over het maximum aantal kinderen of gezinnen per donor. Nou, dat lijkt goed, maar ja, per land. Dus als je dat gaat optellen, dan kom je al snel op heel veel kinderen... tientallen, soms zelfs honderden. Ja, die spermabanken die hanteren per donor een maximum per land. Ja, zo kan ik het ook. Nee, agent, nee, ik ben niet dronken. Ik heb maar 3 biertjes op. Per kroeg. Zo kan 1 donor dus alsnog honderden kinderen hebben verspreid over de hele wereld. Dus ons beleid in Nederland is er nu op gericht om massadonoren te voorkomen. Maar die Deense zaadboeren zetten juist in op massadonoren omdat dat meer geld oplevert. En wat nou? Wat nou als je wel het gemak van zo'n Deense website wilt... maar niet wilt dat jouw baby honderden broers en zusjes heeft door heel Europa? Nou, daar hebben die bedrijven ook iets op bedacht.
Als wensouder kun je ook kiezen voor een exclusieve donor. Kijk, wil je dat het zaad van jouw donor wereldwijd maar naar maximaal 15 gezinnen gaat? Dat heet Family 15. Dat kost €8.000 extra. Of naar maximaal 5 gezinnen, dat kost je €22.000. En wil je dat het sperma alleen naar jou gaat, dan is dat €49.000 extra. Jeetje, dan gooi ik al jaren elke dag een ton weg. Klopt niet trouwens, want de spermadonor wordt er helemaal niet rijk van. Die krijgen namelijk €40 per keer. Wat op zich goed is, want anders krijg je allemaal commerciële rukkers... en je wil dat mannen een weloverwogen keuze maken om donor te worden... en het niet puur voor het geld doen. Ze krijgen €30 vooraf en €10 nadat de donatie is gescreend op SOA's en is goedgekeurd. Ja. Deze is helaas afgekeurd, meneer. Dit is aioli. Met chlamydia. Oké, dus die Denen die spuiten dat zaad over heel Europa. Maar er is nog een probleem. Want in Nederland staat dus in de wet dat kinderen vanaf hun 16e hun biologische vader moeten kunnen vinden. Dat is supergoed geregeld. Donorkinderen kunnen zelfs via de basisregistratie personen zoeken naar het adres van hun biologische vader. Maar met een buitenlandse donorvader is dat totaal anders. Je krijgt wel wat informatie via de Nederlandse overheid, maar dat is lang niet altijd genoeg. Vertelt dit meisje. Dit is een brief. Dit is wat je weet? Ja, dit is het enige wat ik kreeg. Vanuit daar zou ik contact met hem op kunnen nemen. Je opent dit en dan kijk je verder en dan staat er niks. Zo was het eigenlijk. Het is gewoon een naam. En kon je hem hier ook mee vinden? Nee. Jemig, je krijgt alleen een naam, een geboortedatum en een woonplaats van 16 jaar geleden ergens in Europa. En dan mag je het verder zelf uitzoeken. Precies wat we in Nederland dus niet meer willen. Dus waarom werken die Nederlandse klinieken dan nog met dat buitenlandse zaad? Nou, een aantal van die klinieken is daar al mee gestopt. Alle academische ziekenhuizen, de meeste reguliere ziekenhuizen... en Reinier de Graaf uit Voorburg, ook gestopt. Trouwens, nog een leuk weetje over Reinier de Graaf. Hij heeft als eerste de vrouwelijke ejaculatie beschreven. En de G-plek, de G-spot. Wel triest trouwens dat zelfs die ontdekking wordt toegeschreven aan een man. Maar voor Nederlandse gynaecologen is het wel echt een dilemma. Want je hebt natuurlijk het belang van de wensouders. Die verschijnen elke dag in je spreekkamer. En die willen niks liever dan een kind. Dus dan denk je, ja, ga maar lekker naar die Deense website. Maar je hebt ook het belang van het toekomstige kind... dat misschien wel nooit zijn of haar vader zal vinden. Hoe zien Nederlandse artsen dat? Hoe voelt dat als arts dan om behandelingen uit te voeren... met iets heel erg belangrijks wat u eigenlijk niet goed kan controleren? Ik denk even over na dit antwoord, want dit is een... ja. Ik heb eigenlijk niet het antwoord op deze vraag. Ja, dat duurde even. Ik ken mensen die hadden in die tijd 3 keer zaad kunnen doneren. Maar ik snap het wel, want het is dus echt ingewikkeld. En uiteindelijk had ze een antwoord. Waarom gaan we er dan toch mee door? Ja, omdat de kinderwens er nog steeds is. Dus de beroepsgroep zegt, we vinden dit een onmenselijke situatie... maar we laten hem wel voortbestaan. Ja, er is dus geen goede keus. Want in Nederland hebben we inmiddels goede regels... maar te weinig donoren voor het aantal wensouders. En in het buitenland is er zaad in overvloed... maar zijn er weer geen goede regels. Dus wat moeten we doen? Nou, dat ga ik vragen aan iemand die er heel veel verstand van heeft. Hij komt uit de 17e eeuw. Give it up voor arts en anatoom Reinier de Graaf! Welkom. Ja, dankjewel, jongen. Wat leuk om hier te zijn. Ja. Welkom, meneer de Graaf. Ja, heerlijk. Wat is dit? Wat doet u nou? Ik maak gebruik van cookies. Oh, ja, natuurlijk. Oké. Ja. Hey, even voor de duidelijkheid. Wie bent u precies? Ik ben dus de persoon, Reinier de Graaf. Ik ben niet het ziekenhuis, hè? Dat moet je wel weten. Ja, oké. Ja, dat begrijp ik, ja. Nee, voor er weer allemaal mensen naar binnen willen, hè? Via de achteringang. Op zoek naar de eerste hulp. Ik word er helemaal krankjoren van. Duidelijk. Hey, u heeft net even meegeluisterd met mijn verhaal, neem ik aan. Zeker. Zeer zorgwekkend. Ja. En wat kunnen we eraan doen? Nou, het is heel simpel. Nederlanders moeten gewoon meer zaad doneren. Er wordt heel wat afgerukt in dit land. En ik bedoel, ga er vooral mee door. Niks mis mee. Maar ik denk ook, met dat zaad kun je iemand heel erg blij maken. Dus ga naar je lokale kliniek, naar het Radboud, naar het Erasmus MC. Naar Reinier de Graaf. Naar mij? Nee, maar gadverdamme, wat moet ik met dat spul? Nee, naar het ziekenhuis Reinier de Graaf. Ah, ja, precies, dat wel, zeker. Ja. Dus u wilt eigenlijk een oproep doen? Ja. Ja, nou ja, pak de camera, zou ik zeggen. Nou ja, ik zou willen zeggen... Nederland, spuit eens voor een ander. Geef je zaad aan de staat.
onaneer en doneer. Neem hem in de hand voor het vaderland. Ja, heel mooi. Heel mooi. Maar zaaddonor worden is toch ook wel een grote beslissing, toch? En je wil wel dat mensen daar goed over nadenken. Nee, absoluut, natuurlijk. Het is niet niks. Hè. Je zet toch een leven op deze wereld. En ja, laten we eerlijk zijn, het zijn ook onzekere tijden. We zijn in oorlog met Frankrijk en Engeland. Ik krijg al 2 weken geen contact meer met de gebroeders de Wit. Maar Nederland heeft zaad nodig. Hè? En aan iedereen die vanaf morgen doneert, beloof ik, Reinier de Graaf, hè, dat ik hoogstpersoonlijk vertel waar de G-spot zit. Daar heb je hele leven profijt van. Neem dat van mij aan. Nou, kijk eens aan, wat aardig. Ja. Ik ben ook de kinderachtigste niet. Hè? Ja. Ik heb zelf al eventjes het goede voorbeeld gegeven. Hier. Hoppakee. Ja. En nog één. Oké. En deze nog. Hier, hoppakee. Zo, hé. Ja, ik ben al 350 jaar dood. Ik verveel me kapot, man. Hier, neem jij deze, die is nog warm. Ja. Oh. En als er verder nog mensen geïnteresseerd zijn... zo zag ik eruit als baby. En mijn lievelingseten is pastei van schapenpoten en hopjesvla. Oké, nou goed. Meneer de Graaf, ontzettend bedankt voor het komen. Nee, jullie bedankt voor het komen. En tot zover. En dit was de show. Afleveringen zijn terug te kijken op Videoland. Fragmenten op YouTube. Dit was Lubach, dat was Reinier de Graaf. Ik was Arjen. Veel plezier met je weekend. We zien elkaar maandag. Doei.